Ja, vandaag maken we een bijzonder mozzarella, spekreepjes, zoutvlees, krabbetjes, sarasara, gerookte kip. Allemaal vlees waar ik lekker vind. Kies jij maar wat jij lekker vindt. Arroidi, kokosmelk, pompoen, zag je goed. Basmati, parboiled basmati rijst van het merk President. Ik hou van deze rijst. Tomatenpuree. Daar hou ik ook van. De ingrediënten, de smaakversterkers, uiken, vlok erbij, kokosolie, zonnebloem. Ja, mensen, maak je pan heet. Doe er de helft normale olie, zonnebloemolie en kokosolie in een blak bakje vleeswaar. Je vleeswaar goed doorbakken, mensen. Lekker. Nou, ik kan je vertellen. Ik heb dit na jaren gemaakt, maar ik vond het heerlijk. Een pompoen mozzarella wordt dit. Ja, uiken of vlok erbij. Bak het samen op met je vleeswaar. En daarna, ik hoop van tomatenpuree erin. Jij hoeft dat niet te doen. Niemand moet mij komen vertellen wat, hoe het hoort en hoe het niet hoort. Hè. Dit is hoe ik het lekker vind. Ja, je zag het. Ook nog mijn kokosmelk. Kokend water erbij. En dan gaan we het op smaak brengen met pimentkorrels. Vind ik lekker erin. Ja, laurierblad. Witte of zwarte peper. Ik gebruik witte peper, maar zwarte peper is ook wel goed. Aji, mensen, optioneel. Ik vind het lekker. Laat maar weg als je het niet lekker vindt. Chicken powder of Maggi Block. Ja, goed oplossen. Alles goed doorroeren. Goed oplossen. Dat het goed, dat het de smaak goed in zich opneemt. En daarna doe je de gewassenrijst erbij. En die draai je er doorheen. Ja, en dan een deksel op de pan en laat hem lekker smoren. Ja, oh ja, mijn pepers, die horen er gewoon bij. Nou, als het een beetje opgekookt is, ja, je kijkt even, ja. Dan doe je je pompoenblokken erbovenop. Ik heb hem een beetje grof gesneden, want sowieso wordt hij zacht en ga je hem er doorheen draaien, wordt hij papperig. Dus ik doe hem lekker groot, dat hij niet te papperig wordt. Maar deze rijst, mensen, perfect om mozzarella mee te maken. Ik gebruik hem altijd. Iedereen die me volgt weet dat dit mijn rijst is. Ja, peper eruit. Kijk eens. Goed doordraaien dat hij erin er doorheen meekookt. Ja, de smaak goed in zich opneemt. Het bruin brak een beetje water, dus dan deed ik kokend water erbij. Ik heb geen smaak bijgevoegd, want soms kan het niet te machtig worden. Maar als je dat zou doen en je proeft dat het smaak ontbreekt, dan maak je je Maggi Block, los je op in het kokend water en gooi je er bovenop. Nou, 5 minuten voordat de rijst gaar is, helemaal gaar is of af is, die er bovenop nog kokosolie. En kijk eens aan. Dit is hem geworden. Pompoen mozzarella à la pompi glas, zoals ik hem maak. Niet gebonden aan regels en gewoontes. Sans vitiso. Smakelijk eten. Met en à la pompi glas. Blijf mij volgen. En neem een kijkje, want er staan nog meer mozzarella op mijn pagina. Uitgeschreven op mijn Facebookpagina en op mijn YouTube-kanaal. Met bakbanaan. En toen dacht ik, maar wakti. Ik heb ook nog rode ui. En rode biet à la pompi glas gemaakt met suiker en azijn. Sweetino.